Deze highlights worden u aangeboden door Nissan en PlayStation, UEFA Champions League sponsors. Bernat geeft hem voor en dan de trap in één tijd. Dat was een goede aanval en een goede kans. Pablo Sarabia die krijgt de eerste bal tussen de palen in deze wedstrijd en bijna de openingsgoal. Neymar, dit is wel een bal op maat en nu achteruit leggen en scoren. Nee, Mbappé. Die kreeg de bal van Icardi van op de rechterkant. Neymar, goed balletje tot bij Mbappé. Mbappé steekt hem nog naar Icardi. En de vraag is dan, is dit geen buitenspel? Mauro Icardi zorgt voor de 1-0. Daarnet werd het alle doelpunt afgekeurd. Nu blijft de vlag beneden. Assist Mbappé. Doelpunt Mauro Icardi, de 1-0, waar we al een hele tijd op zaten te wachten, die er zat aan te komen, is een feit. Als de VAR niet meer ingrijpt. Ik denk dat Icardi achter Mbappé zat op het moment van de paas. Hier geen buitenspel in hoor. Hier zit hij achter de bal. Goed werk van de assistent. Neymar, daar is hij opnieuw. Hij ziet Icardi weglopen, moet hem nu geven voor de goal. Mbappé, dat is opnieuw Sarabia trouwens. En die kruist hem overhoeks. En het is meteen 2-0. Twee doelpunten op 2 minuten tijd. Pablo Sarabia met het doelpunt. Terwijl ons beeld hier even wegvalt. Maar we hebben nog een scherm naast ons waar we dan maar even zullen opkijken. Het is 2-0. Sarabia die scoort. Een wedstrijd helemaal over. Mbappé vertrekt, haakt dan even af en vertrekt nu nog een keer. Met Ryan Donk voor zich. Dat is een haalbare kaart om hem te omspelen, denk ik dan. Neymar is hier links en trapt hem binnen. Oh, la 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 la. Ze vinden elkaar blindelings. De maatjes, Mbappé dreigen. En dan onder de zool tot bij Neymar. Die pakt hem mee en trapt hem in de verste hoek binnen. Kylian Mbappé. Fenouhrevé stond daar denk ik of zoiets en hij geeft hem aan Neymar. Wat een goal, Wim. Prachtig, naar binnen. Neymar op een goede moment en dan tikt hij hem met de voedsel tot bij Neymar. Die werkt hem wel heel mooi af, proper met links. Mbappé gaat hij zelf ook scoren? Nee. Kylian Mbappé, hij grijpt zich naar het hoofd. De 4-0 leek hem al gemaakt. Hij deed het meeste van het werk goed en dan het schot uiteindelijk niet. Kijken naar Mbappé. Mbappé voor 4-0. Mbappé, jawel. Dan is het nu wel een doelpunt voor deze man. Na 2 assists eerder in de wedstrijd voor Kylian Mbappé mag hij zelf ook nog een doelpuntje erbij doen in deze Champions League. 4-0 voor de Parijzenaars. Mbappé met zijn 5e. VAR gaat nog wel even kijken, maar Nagatomo heft het buitenspel op. Waardoor de lijnrechter het weer heel erg goed doet. Niet vlag. Mbappé, nog eens de sprintbenen gebruiken. Hier is Thilo Kehrer. Thilo Kehrer tot bij Mbappé. Mbappé krijgt een zetje van Donk en dat wordt een penalty. Jawel, in de eerste helft kwam Donk weg.
Cavani schiet hem binnen. Rustig over de grond. Zonder stress uiteindelijk. En iedereen vliegt hem om de nek, Wim. Dat zegt toch ook veel. Deze highlights werden u aangeboden door Nissan en PlayStation, UEFA Champions League sponsors.